Beste mensen van Fubaka. We bless Ubaka in de naam van Jezus Christus. Amoro Bigi Wang, Amoro Heilig Wang en Amoro Santa Wang. En net zo wat we gisteren hadden gezegd. We gaan dan door met onze Bijbelstudie. En vandaag gaan we door met onze, waar we gestopt waren. Maar voordat we in principe doorgaan, wil ik u wat beelden, in principe met sorry want toesani in soort te libino. En want stellen vraag, eigenlijk pikitide, uit Asturia, zijn wij de laatste generatie op deze aarde. En wij zijn weer hier in de binnenkamer voor Soryu, vanuit de Bijbel, wat de Bijbel zegt, en ook te motiveren. We motiveren de people dat ze hun Bijbel moeten lezen. Want, beste mensen, we merken dat vele mensen wel luisteren. Dat is goed. Maar u moet zelf gaan lezen om te kijken. Maar zeggen die broeders werkelijk wat de Bijbel zegt. En Denkatory Ministry staat achter, of tenminste Denkatory Ministry bemoedigt mensen om de Bijbel te lezen. We moeten daarom roepen we onszelf Bijbelstudenten. Amen. En wanneer je de Bijbel bestudeert, dan kan je gaan naar andere boeken die je kan lezen, maar ze moeten in lijn zijn. Kijk, bijvoorbeeld geschiedenis bijvoorbeeld. Als je goed de Bijbel onderzoekt, dan zal je merken dat je geschiedenis terug kan vinden in de Bijbel. Maar sommige dingen zijn niet geschreven in de Bijbel, vooral dingen die zijn gebeurd en zo. Maar je kan het terugzien, bijvoorbeeld, want tekst zit aquí, en dan je look in de geschiedenis of werkelijk ego samen. En gelooft u mij, beste vrienden, in de meeste gevallen ego samen, in Jezus' naam. Zo, vandaag gaan we dan door. We zijn gestopt gisteren met eigenlijk Atori voor Amerika, dat van Amerika. En nu pas bara vroeg, me kon begrijp nou, zeide meki, de toebees in openbaringen 13, naar een pausdom naar Amerika. Want if you look bara vele van deze profetieën hebben zich klaargespeeld in Amerika. Nou, de vraag is waarom Amerika? We zien, een profetie vindt plaats, een vervolging, Europese vervolging en etc. Vindt plaats in Europa en ook in Amerika. De meeste van de grote profetieën spelen in deze twee werelddelen. De nieuwe wereld, Amerika, en de oude wereld, Europa. Pausdom, Rome. Maar voordat we eigenlijk erin zullen gaan, kunnen wij niet nalaten om te bidden tot onze hemelse Vader. Dus ik bracht broeder vroeg, wilt u dan ons zegenen met een openingsgebed, zodat de mensen ook kunnen luisteren. Broeder vroeg, gaat u gaan. Oké, laten we eerbiedig zijn. Almachtige Vader in de hemel, ik dank u voor uw rijke zegening, heren, dat we vandaag wederom gebruik mogen maken van de techniek en mensen uw boodschap mogen geven. Ik smeek u, heren, wilt gij werken in de harten en de geesten van de mensen die luisteren en kijken naar het programma. En wilt gij vooral uw zegening schenken. En mogen zij verrijkt worden met de boodschap die zij horen. En mogen zij ook overeenkomstig gaan handelen, heren. Mogen zij uw woord gaan bestuderen, onderzoeken of het waar is wat gezegd wordt. En mogen zij ook vooral hun leven inrichten naar uw wil. En leven volgens uw wil. Dat moeten wij allemaal doen. Ik smeek u, heren, wilt gij onze tongen zegenen en wilt onze tongen zalven. En mogen de woorden die wij spreken uw woorden zijn. Heren, wilt gij dit programma in uw hand nemen en uw zegen daaraan schenken. Ik spreek u dit om Jezus wil. Amen. Amen. Guys, Ivo Asani, zei de meki, unulek Denkatory Ministry, we kara programma ja, laat de Bijbel spreken. En in combinatie met profetie. Barawara Chago. Ik kan even uit. Zij de meki, willeki Denkatory Ministry, we halen het telkens aan. En we kara programma voor ook toe, laat de Bijbel spreken. Welke link heeft het samen met profetie Barawada? I'm lobby barada en one blessed day we bar alas mana inanim voor koning Jezus. Laat de Bijbel spreken. Isap Jezus tak zo mooi na in Matthäus 4 vers 4.
De mens zal niet leven van brood alleen, maar van elk woord dat uit Gods mond komt. En omdat Usabi Dani, te we vooral die onderwerp, we voor de onderwerpen, ja, naar Matthäus hoofdstuk 24. De tekenen der tijden of de laatste gebeurtenissen. Ik rabu taksa onak grond tapu. En dan, wang, lek van ubeluku voor is de. Nou, beshitak, Jezus betak boom voor valse profeet opoko. En dat want taki oude wan continuerende sani. Dus dat want taki na constant je op valse groepen, valse profeten, valse kerkie opoko en op bruadin skapu. En iedereen kan claimen dat ze de juiste mensen zijn, de juiste apostelen of de ware discipelen van Christus. Zo ook wij kunnen dat ook claimen. En daarom heb ik mijn programma aan het programma Denk Atori Ministry en laat de Bijbel spreken. Hoe zei je, omdat uno kon dat we tegen dat luisteren, je moet ons geloven. Nou, we zijn hier om de Bijbel te promoten, zodat je gaat nadenken. Dat wil zeggen, elk woord dat wij prediken, elk woord dat daar buiten gepredikt wordt, maakt niet uit als hij een bishop, als hij een black Hebrew, als hij een pater, als hij een moslim. Maakt niet uit wie hij is, Denk Atori. En het enige wat je kan denken, nou, wanneer je de Bijbel neemt en je toets wat diegene predikt, toets wat diegene zegt en zie zelf als het voorkomt in de Bijbel. Zoals de Bijbel ons zegt, de Bereanen waren nobeler dan hun van Thessalonica. Waarom? Omdat de Bereanen, de man bij Arki de apostelen, dat de man bij Gona Oso, dat de man bij Golukuna in de Bijbel, klopt het wel. Weet je waarom? Omdat de mens geen toets is voor waarheid. Walibisma ano amat staf voor waarheid. Ik kan lopen van mijn taki, ik kan lopen van een pastor etaki, ik kan lopen van een black Hebrew etaki. Maar luister, dat gaat je niet naar de hemel brengen. Wat jou naar de hemel gaat brengen, is de waarheid. En daarom ik Jacobus taki, neem met zachtmoedigheid aan het in u geplante woord, dat in staat is om uw ziel te redden. Dat knap naar in Jacobus hoofdstuk 1. En dat naar Denk Atori Ministry. Laat de Bijbel spreken. Dus mensen, we zijn hier om u op te roepen om verliefd te raken met de Bijbel. Om van de Bijbel te houden. Om één te worden met dat woord van God. En de Bijbel zegt, ja, het woord, Christus de Zoon. Ja, amantro a vlees geworden woord. En nyama woord dat alle day. En make God bless you Jezus kom. A woord dat hij ode in staat voor redden me. En daarom ik me loba de adenkatori. Alle day adenkatori dani. Amen, amen. We welcome, one special welcome. Die uno egi pastor Kino Emmanuel son say arkino uno de. Pastor, may bless you and may bless you family in a name for Jesus Christus. Welcome in a programma. Amen. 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 Catholic Ministry. Amen. Laat de Bijbel spreken. Broeder vroeg, wat denkt u wanneer u het programma is het programma neemt, laat de Bijbel spreken en in combinatie met profetie, broeder vroeg. Wat kunt u uitleggen daar? Wat kunt u zeggen daarvoor, broeder? Pastor. Kijk, dan begin ik te zeggen dat de godsdienst van de Bijbel een hele andere godsdienst is dan alle andere godsdiensten in de wereld. De godsdiensten die in de mensenrechten genoemd worden, vrijheid van godsdienst, die allemaal gelijkgesteld zijn aan elkaar. Kijk, de godsdienst van de Bijbel steekt daar met kop en schouders bovenuit. Dat is de absolute waarheid. Ook al vertelt de wereld, alle godsdiensten zijn gelijk aan elkaar. Nou, het mooie is van de Bijbel is eigenlijk onze kalender. Die vertelt ons de geschiedenis voordat die plaatsgevonden heeft. Nou, dat is profetie, heet dat. De Bijbel vertelt ons de geschiedenis voordat die gebeurd is. Nou, de wereld zal met oren klapperen en zeggen van, hoe kan dat dan? Want de geschiedenis zijn dingen die in het verleden gebeurd zijn. Nou, de Bijbel vertelt het al vooruit. Kijk, wij dienen namelijk de Almachtige God. En de Almachtige God weet alles. Die weet alles vooruit. Die kan duizenden jaren vooruit voorspellen, zien. Weet vanaf het begin de afloop al. En dat is zo mooi dat wij in de Bijbel een hele raamwerk kunnen vinden van de geschiedenis, de voltooide geschiedenis, maar ook het gedeelte van de toekomende geschiedenis. Nou, dat klinkt een beetje dubbelzinnig als je in wereldse termen en vleeselijk denkt. Maar de toekomende geschiedenis is dus de profetie, praten we dan over. Nou, de profetie maakt ons heel erg duidelijk dat we nu heel dicht bij het einde van de wereldgeschiedenis komen. En dat proberen wij onder de aandacht van de kijkers en luisteraars te brengen. Want velen denken,
godsdiensten zijn gelijk aan elkaar. Men denkt in termen van mensenrechten en van het is jouw mening of het is mijn mening. Nou kijk, bij de Bijbel is dat iets anders. De Bijbel is niet een kwestie van een mening. De Bijbel is een kwestie van absolute waarheid. En neemt u dat aan, Yes. want er zijn ontzettend veel bewijzen van dat de Bijbel de profetieën werkelijk uitgekomen zijn. Daar zijn historische bewijzen van, archeologische, geschiedkundige, noem maar op, allerlei soorten bewijzen, wetenschappelijke bewijzen. Dus, en geen enkele andere godsdienst heeft dat. Dus neem aan dat wat de Bijbel zegt, Gods woord en waarheid is. Amen, amen. Ik ben blij voor de Barachade Konafesi. Laat de Bijbel spreken. Ik wil ieder bemoedigen. Je bent een christen, je bent geen christen. Je wilt een christen worden, ik weet niet. Maar je want tegen jullie laat de Bijbel spreken. De vraag is, zijn wij de laatste generatie? We zien de laatste ontwikkelingen. We gaan nu op dit moment kijken naar iets. Ik hoop dat je, oké, beste mensen, vergeeft u mij. Als je no play, lik van me wani. Maar we kunnen toch wat zien. Ook arki ook, dat we zien in zo'n tewelibino de. Even. Even dat lobby wang. Look wat de ontwikkelingen zijn vinden plaats. En zijn wij zijn wij de laatste generatie. Maar waar is nou sansami be volgen maar ja jaren ba. Maar plotseling gewoon naar samen bij de of YouTube maar nu ben je volg aan baka en aan gewoon te interessant sani. Nou aan mij podeng event zijn vinden plaats. Beste mensen, dit is 29 december. Dus dit is recent. Tori Megijanonde. Uvolg. A strange sight in the sky last night over Oahu caught the attention of many people. And it's not just fireworks lighting up the sky in West Oahu. Perplexed residents on the Leeward Coast are searching for answers. As the clock counts down the last hours of 2020 here, some countries have already ushered in the new year. New at 10, a mystery in Mesa. At least one neighborhood worried the loud bangs they've been hearing for weeks. Maybe more than just fireworks and celebration. Elk Grove police say it's just one example of loud booms people have been reporting for weeks. A lot of us are going to be extremely happy to say goodbye to the year that was 2020. That includes these guys. Take a look at this. US robot developers Boston Dynamics posted this new video online demonstrating its Atlas, Spot and Handle robots dancing in sync to the song Do You Love Me by the Contours. The coordinated, wired proteges dance floor display came with a New Year message. Our whole crew got together to celebrate the start of what we hope will be a happier year. Something is in the sky. What is that? Perplexed residents on the Leeward Coast searching for answers after a lit up unidentified flying object reportedly plunged into the ocean near Ulehava Beach Park. There are multiple videos of what appears to be a glowing oblong mass, both in the sky and then in the water. Definitely really unusual to see. They were super bright. I guess I couldn't really get the full gist of it with my camera since it was so far away, but it was really, really bright. Officials from the Federal Aviation Administration say there were no aircraft incidents or accidents in this area Tuesday night, but multiple witnesses report seeing a large blue object fall out of the sky and into the ocean. The 38-year-old says she's never really been a believer in UFOs, but the bright blue object had them so intrigued they jumped in the car and started following it. I don't know what it was. This one was going so fast. The journey ended less than 3 miles from where it began, on Farrington Highway in front of the Board of Water Supply building, after the object appeared to drop into the ocean.
or the going out in the water, whatever it is. She described it as being larger than a telephone pole and says she never heard it make any sound. While officers were on scene, she says they spotted a second light. My husband went look up and he seen the white one coming. The white one was smaller, was coming in the same direction as the blue one. They lost sight of the object after it passed over a nearby mountain. This morning, we asked Honolulu police if investigators figured out what fell in the water. A spokesperson told us they didn't have any information. Meanwhile, officials from the FAA said they received a report from police Tuesday night about a possible plane down in the area, but had no aircraft disappear off radars and no reports of overdue or missing aircraft. That's like a UFO ball. Although Mariah's had a couple days to think about it, she says she's still baffled by what she saw. I'm not an expert on these things, but it sure was scary. In this East Mesa neighborhood, word travels fast. Everybody seems to be saying, I don't know where it's coming from. Nobody can solve it. All's calm outside usually, but when the sun goes down, the blasts begin. It was scary big. It was not your normal firework kind of boom or just a noise from a car or something. It was a lot louder and scary. Amy Reed caught this flash of light in what sounded like an explosion on her home security camera last week. The boom shook her entire home. I thought I would just see somebody's house had blown up. You know, I was expecting I'd see fire in the sky or... Even after neighbors like Reed say they've been reporting this almost every night. They said they've definitely been getting all the calls from our area for all these different nights and several of them each night. And they said, we'll go check it out, but mostly there's not a lot we can do. But if that one happens again, that's going to be something else. You know, that's a whole different story. Mysterious explosions in Elk Grove. The blasts caught on camera that have police officers baffled. And that's where we begin at 5. Loud explosions, shaking, rattling, and rocking neighbors in Elk Grove. Good evening. Thanks for joining us at 5. I'm Curtis Ming. And I'm Elizabeth Kling. For weeks, police have been getting reports of these loud explosions. This mysterious exploding sound is sending shockwaves throughout this Elk Grove neighborhood. Just heard all of a sudden this loud boom. Nate Sanchez says he felt vibrations. I feel like the reason we woke up was more because we felt a little bit of a shaking than anything else. For several weeks, random loud booms have been rattling different Elk Grove neighborhoods. Chris Carpenter says it's not the first time she's heard the alarming explosive sounds. Just random, just every once in a while. Well, this is alarming, and it's a mystery at this point. What's the best guess at what's causing these blasts? Well, right now, because it's such a mystery and these reports are pretty sporadic, although most of them on the southeast side of town, right now it's still unknown what these random blasts are. Kilauea volcano in Hawaii. Look at this. This eruption started with an earthquake on Sunday on the volcano's south side. It's the worst eruption since 2018. It shows lava erupting from a fissure on the left side of your screen and a lava to the right of it, a lavanado, that is, over the right of it, over that lava lake. Is a rapidly evolving situation. A giant plume of steam and ash could be seen rising from the glowing orange crater. People who lived downwind being warned to stay inside to avoid the ash and to be prepared to leave. There have been no early reports of injury. Croatia's most powerful earthquake in more than a century has resulted in the death of 7 people. For a second straight day, central Croatia rocked by a powerful earthquake. Just on Monday, there was another earthquake, which also had its epicenter near the town of Petrina. And an emergency begins. Hundreds of kilometers away, MPs in neighboring Slovenia also felt the force of the quake. Several smaller aftershocks were felt across the Balkans, as far away as Hungary. The epicenter of the earthquake was around 50 kilometers southeast of the Croatian capital of Zagreb.
Dalje se ljulja cijeli studio. The force could be felt right across the country. Unfortunately, the way the year started, it kind of ends the same way. People in the capital Zagreb can sympathize. They still haven't finished reconstruction after an earthquake in March, and this latest tremor caused power cuts and further damage to buildings. Quietly for a lot of us, San Francisco and Marin feeling this 3.6 earthquake this morning. And Darren, you have been tracking some of it. We're hearing that this was on the San Andreas Fault. What can you tell us? Well, that map that we just showed right off the top here a minute ago, you saw that straight red line running through it? That was the San Andreas. So in one sense, we could think of this as very good news, because a 3.6 is minor. And a 3.6 means it relieved a little bit of pressure on the San Andreas Fault. And just to kind of put it in perspective, that sits just about 6.5 to 7 miles exactly due west of the Golden Gate Bridge. So it was like if you were sailing out under the Golden Gate Bridge, about 5 to 6 miles out there, it's like directly south of Muir Beach. That's where the epicenter was. The San Andreas Fault runs right underneath that part of the Pacific Ocean. Look at all the areas shaded in here, whether it's in the city, the peninsula, Marin, even some in the East Bay here reported that they did feel this lightly. There was an earthquake not far off the coast from Coos Bay, so a lot happening in your weather, department and land department as well. In the weather world, yes. In the weather world. Earthquake offshore last night. There is no threat for a tsunami, which is good to see. It would only be fitting for 2020 if we did see a threat for that, but there is none. The earthquake was around 11 p.m. last night offshore from Coos Bay. It was a magnitude 5.7, which is a moderately strong earthquake here. And if you remember, back to 1980, the Mount St. Helens eruption was ultimately triggered by an earthquake that then triggered a landslide and caused that volcano to erupt. People have been injured, one critically in a landslide that buried houses in the Norwegian village of Gjerdrum, northeast of the capital Oslo. You can see the enormous crater that appeared in the early hours of Wednesday. Around 700 people have been evacuated from the area. And can you help us to understand, is this an area that is prone to this? Is it because of the particularly cold weather? What's the thinking behind why this has happened? This is an area that has an unstable ground with a lot of this kind of mud that can be put into motion with a lot of rain. But it hasn't happened before in this scale, not at all. Storm Bella making her presence known on British shores. Winds of up to 106 miles an hour had been recorded on the Isle of Wight overnight, bringing down trees, causing damage to cars and homes and huts alongside Brighton beachfront. Train operators have issued warnings about delays and cancellations because of debris and flooding on the railway lines. But parts of the UK are still reeling from heavy rains over Christmas, like Cirencester in Gloucestershire. Residents trying to adapt. Storm Bella did not bring dramatic destruction, but its impact has been widespread. For those affected, it's a miserable end to a festive season where spirits had already been dampened. Argentina's Senate has voted to legalize abortion in a landmark ruling that could have repercussions across Latin America. The vote followed hours of debate and decades of campaigning by women's rights groups in the predominantly Catholic country. Het is bij de Wampching. San is even in de plaats. Het is in Amerika, maar je ziet, het is recent. En wara Yarki aan nieuws. De man verteri. Wat kan jij? Misap tak een mysterieus die unog toe, want wij zijn hier, wij horen niets, maar tegen de soort beelden jabara.
Bro Vroeg en Bro Wendel. Wat komt tegen op? Ja, nou, en mensen hebben geen verklaringen. Ja, gaat u gaan, Bro Vroeg. Oké. Ik heb, deze wereld wordt geregeerd door Satan. Althans, nog wel een poosje. Ik heb ooit, en dat is ongeveer 10 jaar geleden, een studie gemaakt van Dulce Underground Facilities in de Verenigde Staten. Dat is een verhaal van allemaal ondergrondse steden. En op de begroting van Amerika is een geweldig bedrag in miljarden onverantwoord. Dat wordt dan besteed voor het ondergrondse leven. Men is daar bezig om een soort alternatief leven op te bouwen. En dan bedoel ik dan mee de organisaties van Satan, de geheime organisaties. Dus de Illuminati zijn daar bezig om allerlei experimenten te doen. En Dulce heeft dan ook meldingen gemaakt van plotselinge verdwijningen van mensen. Ook dit soort unidentified flying objects. Dat zomaar zo'n ding naar beneden kwam en dat mensen meegenomen werden. En nou, die werden dan in die ondergrondse steden, dat was top secret, die werden bewaakt door veiligheidsdiensten. En die hebben daar ook, daar zijn dingen aan het licht gekomen door die veiligheidsdiensten, waar je de rillingen van krijgt. Vrouwen werden daar verdoofd en in een soort rek gehangen en die werden dan een soort levende baarmoedermachines gemaakt. Een soort levende, en daar gingen ze experimenteren met allerlei dingen. Kruisingen van mensen met dieren en dat soort dingen. En daar hebben ze dan de zogenaamde Greys en de reuzen enzovoorts gemaakt. En die zogenaamde buitenaardse wezens die je in science fiction plaatjes ziet, die zijn daar in het echt gemaakt. Lizards en dat soort. En die gingen dan mee in die unidentified flying objects. Het is geheim. Maar er komt niets van buiten de dampkring van de aarde. Het is allemaal door de geheime organisaties. Hier op aarde wordt dat georganiseerd. En die doen dan zogenaamd, waar ook een film over gemaakt is, de Secret Rapture. Nou, dat kunnen ze heel makkelijk spelen met wat ze aan equipment hebben. Ik praat over 10 jaar geleden. In die 10 jaar, de afgelopen 10 jaar zijn er nog tal van andere ontwikkelingen geweest. Maar ik heb daar geen studies meer van gemaakt. Maar 10 jaar geleden was men al zover dat men hele kokers, ondergrondse kokers had van honderden kilometers. Waardoor een soort treinachtige raket werd geschoten van de ene ondergrondse stad naar de andere. Ze hadden een eigen elektriciteitsvoorziening gebaseerd op magnetisme. En waren niet afhankelijk van bovengrondse krachtcentrales enzovoort. Kortom, er is een complete geheime organisatieactiviteit ondergronds bezig. Dat is niet alleen in Amerika, ook in Rusland, in China en meer plaatsen in de wereld hebben ze die ondergrondse steden. En daar kunnen ze dus allerlei grappen mee maken. Ze kunnen dus zo'n zogenaamde UFO, die komt zogenaamd vanuit de ruimte, maar het is door de geheime organisaties hier op aarde wordt dat gewoon uitgezonden enzovoort. Kunnen mensen opgepakt worden, mensen kunnen spoorloos verdwijnen enzovoort. Allerlei gekke dingen zijn gebeurd. Er zijn treinen gebouwd waarin mensen met duizenden, tienduizenden vervoerd kunnen worden naar een soort concentratiekampen. Wat de bedoelingen daarvan zijn, dat is niet helemaal duidelijk. De geheime organisaties hebben ook een agenda om to depopulate the world population. Men wil terug naar 500.000, een half miljard. We hebben nu ongeveer 8 miljard mensen op aarde op dit moment. Dan betekent dus dat ongeveer 7,5 miljard moeten verdwijnen. En het lijkt er een beetje op dat men nu een scenario volgt via de COVID-19 enzovoort scenario's vanuit de nieuwe wereldorde. We gaan straks ook een video daarvan bekijken. Want ik heb ook een video daarvan. Oké. Maar gaat u gaan. En er zijn landen die het al verplicht stellen, dingen die levensgevaarlijk zijn. Er zitten dingen in die vaccins die hartstilstand veroorzaken, die DNA veranderen. Verschrikkelijk gevaarlijk zijn. Godskinderen kunnen dat niet met open armen verwelkomen. Kijk, als wij verplicht worden, gedwongen worden om het te accepteren, dan zullen wij dat moeten doen, denk ik. We kunnen dat dan niet meer weigeren. Maar dan denk ik dat God ons zal beschermen zoals hij Paulus beschermd heeft, die door een adder gebeten werd. Een giftige adder gebeten werd.
Zelfs als wij gif drinken, kan God ons bescherming geven. Als wij dat in geloof ondergaan en niet uit vrije keuze. Dat is een belangrijk punt, dat wij niet vrijwillig kiezen voor al die ellende. En ik wil het hier even bij laten. Oké, dank u bro Vroeg voor die hele informatie dat u ons hebt gegeven. Maar wat ik had voor Asan sa Ushinet. Ding soort vreemde sanisa vinden plaats en de man tak brengen in Amerika brawara. Chago, heeft dat ook te maken met de eindtijd? Natuurlijk. Lik van brada Anton leg uit ba. Maar we voegen erbij dat Jezus niet zomaar is hij begonnen in Mattheüs 24, vers 4. Laat niemand u misleiden. Omdat usaptaki welibina in de laatste day. Pe Satan otrowe alasanina in a stree. Voor verzamel om mensen, zoveel mogelijk mensen te vergaderen aan zijn kant. Omdat amasaptak op weinig tijd. En a Bijbel tegen in een boek voor openbaring. De wede aarde, want de duivel is nedergedaald in grote grimmigheid, wetende dat hij weinig tijd heeft. En terwijl we lukken aan die emperor vroeg het akidani, dan openbaring 16 kon in me verstaan. Openbaring 16 vers 13. Daar staat, en ik zag uit de bek van de draak en uit de bek van het beest en uit de mond van de valse profeet 3 onreine geesten komen als kikvorsten. Ja, want het zijn geesten van duivelen die tekenen doen welke uitgaan naar de koningen der gehele wereld om hen te verzamelen tot de oorlog op de grote dag van de almachtige God. En Daniel, één ding moet je weten, al deze dingen die gebeuren, waarvan wij geen verklaring hebben, komt hij die duif, adibri, in vergader, in verzamelsma, bewust of onbewust, aan mij duw je gonna in een richting, pe vrees overkom je, en if jullie libisma, if vrede op een bepaalde vrees, ga je bepaalde domme dingen doen. En daarom zie je ook dat met COVID-19, de man boezem een gemeenschap, de man boezem een wereld, waar een bepaalde vrees in. En if een mensheid de bevangen onder vrees, if je vrede, de man kan make you do alles aan zes, sa de man make you do. Ik volg dat, maar daarom ik me lof van begin, denk at Tori ministry, me lof van begin, arki mi apwan bukuja, en a buku ego over de komende christenvervolging, de komende christenvervolging. Maar wan citaat, nu alleen zo'n citaat uit dat boek, terwijl we Shidesan DC, ik denk dat we niet meer hoeven te twijfelen in welke tijd we leven. We leven in die tijd waarbij alles aan het afronden is. De mij wrap up. De wereld wordt nu verdeeld in 2 groepen. Zij die God dienen en zij die Satan dienen. Het zij bewust, je dient gado. Na gado je maar dient gado onbewust. Maar Satan, ik kan dienen man bewust en onbewust. Ik val gaat door, maar gado im dienen man bewust. En daarom ik abasegel na ufes. Maar artisa abuko etaki Daniel. Zij die het getuigenis van de... lees opnieuw baka. Zij die als grondige onderzoekers der heilige schrift de liefde tot de waarheid hebben aangenomen, zullen voor deze verzoeking die de ganse wereld overkomt, bewaard blijven. Door het getuigenis van de Bijbel zullen zij den grote bedrieger in zijn vermomming herkennen. Deze beproeving zal over allen komen en door de loutering daarvan zal de ware christen tevoorschijn komen. En we komen back naar Denkatori Ministry. If you know estuka a Bijbel, if you know sap a God voor a Bijbel, op een relatie door een heilige geest, geloof me, je gaat met vrees bevangen worden en uiteindelijk je bribi alleen, want het is een betovering, het is een hypnose, het is spiritisme. Alles leidt, like van Ushisa openbaring 16 etaki, de ma e verzamel a heel grond tapu tot a krijg voor strijd tegen alleen van de God. Maar luister, a Bijbel tegen ook ba, suma aba overwinning, suma aba laatste woord. A Bijbel tegen ook ba, tak wie ook napu nanga alam tapa heilige berg Sion. Zo mensen, laten wij vandaag, natuurlijk te we na ina studie da Oshimoro, maar mek u bige pot na inu verstand, mek u bige denkatori,
dat umbige stuka a Bijbel gi usrefi, want er zijn valse profeten, er zijn geesten van duivelen, er zijn misleiders, er zijn bedriegers, er zijn kwakzalvers. Iedereen komt in een mooie jasje en komt doen alsof. Maar luister, u heeft een Bijbel thuis. U heeft een Bijbel op uw bed. U heeft het in uw nachtkastje. U heeft het in uw dressoir. Pipota Bijbel. Ga het halen. Figa stof puro. Bige lees a Bijbel gius refi. Want laat me u één ding zeggen. Als u geen oogenzalf heeft in soort tewelibi, brada, minoma je. We gaan hier praten, maar het gaat een raadsel zijn voor jou. Maar alleenlijk de 5 wijze maagden, ze hebben extra olina in den kruid, ze hebben stukken award to Aladdin, ze hebben... Hey, Daniel, make gado je puno, halleluja. Wij hoeven niet bang te zijn. Mi alisa san barawara, imali je vuur mi anu de mi alisa san ook in Jezus naam. Yes, ik heb ook voorbereid voor de spaderiken, nou val ik en maar bijna mi alisa Bijbel fossi, dan go in op chimbuku. Hij takja, en gij als gij in mijn woord blijft, zijt gij waarlijk discipelen van mij, en gij zult de waarheid verstaan, en de waarheid zal u vrijmaken. Halleluja. Beste mensen, if je preekt van Jezus buiten de Bijbel, dan in een preekje awansa de giyu. Amen. In een preekje abra Jezus, staat de giyu naar een kruis. De Bijbel zegt duidelijk, je moet mijn discipelen zijn. Er moet geen discipelen zijn van Denkatori Ministry. Denkatori Ministry is ook een discipel van Jezus Christus. En wij doen ons best om de Bijbel te presenteren aan de wereld. Maar look hoe valk zijn jabra. En de Bijbel is duidelijk. De Bijbel taki. Als gij in mijn woord blijft. Dus dat wil zeggen, als je buiten Gods woord bent, dan ben je geen discipel van Jezus. Dan ben je een discipel van Satan. Dat ben je taki. Als je in mijn woord blijft, zijt gij waarlijk discipelen van mij. En gij zult de waarheid verstaan. En de waarheid zal u vrij maken. Nou, even ons aan beras. Waarheid vrijmaken. Van jou bedoel, Jezus maakt kitty, zijn ze werkelijk ook? Nee. Hier praat de Bijbel over geestelijke termen. En daarom, met taantaking, dat if je nog de geestelijk opgewassen, ga je ook niet kunnen begrijpen wanneer we dingen uitleggen. Je schilek, amanja na sofromus aan wetaki, terwijl de Bijbel nog een geestelijk boek. De Bijbel zichzelf is gewoon een dode boek, is gewoon een paar woorden. We schilek een paar woorden. Maar als je samen met de geest van God en met Christus de Bijbel gaat onderzoeken, beste mensen, dat a word to a value give you. Amen. Apa bilis wasangi ja? Daw ko na PowerPoint na unang tantum sila nga bara vroeg. Wanneer het einde nadert, zal de vijand alles doen. Ano takam pa? Alles doen wat hij kan om fanatisme binnen onze rijen te brengen. Valse theorieën bekleed met het gewaad van licht zullen aan Gods volk worden voorgehouden. Zo zal Satan trachten om indien mogelijk ook de uitverkorenen te verleiden. En de uitverkorenen is een ieder die Jezus heeft gevolgd overal waar hij gegaan is. En overal waar hij gaat. Voor de mensen, op dit moment vindt er een onderzoekend oordeel plaats. Want tradi wat ik abra topic dat iemand tide mi wan give taki. Op dit moment vindt er een onderzoekend oordeel plaats. En God vergeeft alleen mensen die ervoor vragen. If me, wie is van mij nou een christen, if me zonde en mijn actie garo me garo gim pardon, dan word ik ook niet vergeven en dan blijft mijn zonde ook hangen in de boek des doods. Hoe kan je dit wat trapisgi? Dan gaan we naar als studie. Wanneer we het einde van de tijd naderen, zal bedrog, en dit is nou een echte dieptorie. Wanneer we het einde van de tijd naderen, zal bedrog dus zodanig vermengd worden met leugen, dat alleen zij die door de Heilige Geest geleid worden, in staat zullen zijn om waarheid van bedrog te onderscheiden. Alla pakken naar spikri. Weet je wat dat is, beste mensen? Dat pas dus na de wansa gado geest wawang kan berfaya. Die de misleidingen voor Satan. Waar gaat deze weer naartoe, Barawara? Waar gaat deze wereld naartoe? Barawara, Chago. Brada Dani. En daarom zeg ik toch,
Wij moeten dat licht op onze pad hebben en dat lamp voor onze voeten. Amen. Isabita, en dat na een woord voor God. We komen bakken. Wat zegt de Bijbel? Isab die Jezus beknapu ves Pilatus amantaki. Mijn koninkrijk is niet van deze wereld. Je volgt het door dit, oké. Als amantaki is een realiteit. Peo Kibri, waar ga je Peo Longo? Volgens mij in Nederland, we lezen een bericht in Nederland, korps dat we in Nederland de maar investeren om een dusu euro naar in drones. Vervolg Densma en volgens mij hebben de mensen daar, want Toesma die ook zo nerveus. Omdat uiteindelijk Desma privacy, of in het geding, maar die maar investeert duizenden naar in de drones. Maar luister, wanneer wij weten wat de profetieën ons zeggen, dat God op een scherm uno, na in ateng sa dena wifesi en ateno de tumsi fara en je shisa de man takin Alexander takik batok de ma e bosom a people fear anger in de ma e creëer een atmosfeer voor vrees en te de man bosom you dat in dat de man kan control you en te de man control you en daarom ik a Bijbel takik ook in de liefde is er geen vrees. Je volgt dat door dit, amen. Teu aba liefde voor God na inu ati une vrede. En Alexa ubetak es dekba. A vrede, ununom vrede voor dede. Dood is niet een laatste stop voor een kind van God. De Bijbel zegt ons, hij die is opgestaan, die de prijs heeft betaald voor ons aan het kruis van Golgotha, staat de opstanding naar alibi, ama wiki wi bakate wi dede. Dus dede aan een probleem. If de man kirunu omdat we knap die waarheid, dan make de man kirunu omdat we knap. Is dat de Bijbel dat het al laat iedereen lijden als christen. Maar laat hij niet lijden als een moordenaar, een boef, een hoereerder, noem maar op. Dat is buiten kijf. Ik grab het. Maar nou, de oluku sa de man doen nou Daniel. De man puru voor een platform, voor een bescherming voor God. Maar is dat ibeta kwansani en atori kwemi ide op. De Bijbel zegt, het woord van God is het zwaard van de geest. Van we beter leven. Oké, we strijden tegen dwaling en leugen door het woord van God. Sade a zwaard voor a geest. If you no sap a woord voor God, if you no abba geestelijke wapenrusting Gods, ga je niet bestand kunnen zijn. Wie is met de eigen tak? Bijvoorbeeld COVID-19, neem het niet. Omdat je zo bang bent, omdat je zo wantrouwig bent in de dingen, de geestelijke dingen, ga je het toch nemen. Je gaat het niet begrijpen. Je gaat zo bang zijn, ja, maar mijn kind gaat dood, ik ga ziek worden, Luister, dat ding komt neer op een persoonlijke relatie met Jezus Christus. Amen. Wanneer jij Jezus, nice. Look, Daniel, een voorbeeld, mag je antwoorden. Mina mijn vrouw, u abu overtuiging. Je volgt dat? Sinds dem chin voor geboren, u tak luister, unu no e vaccineer dem chin voor unu. Vanwege a bribi zou ap in gado en we bribi dat gado na awansa e provide gezondheid. En no de china omeyarik ba, skoro bijna bij me kwam probleem voor bij doing unu want de man tak ja het is verplicht. U tegen de man tak zei ik sa, a grondwet etaki, ap recht op onderwijs. No, if you tegen me, want nergens in a wetschrift tak u de verplicht voor vaccineren. Oké, if you tegen me, tak Mipching moest vaccineren voor ago in onderwijs. You tegen me dat you verbiedt apching voor geniet onderwijs. Dus you violate a law, maar mine violate no a law. Ik volg het autoriteit. Dus als ik mijn kind thuis houd, omdat ik niet wil dat dat kind gevaccineerd wordt, ben jij de schuldige die dat kind onthoudt van onderwijs. Uiteindelijk de malukatori, de matak molhoop. U kunt uw kind sturen met een brief naar school. Ze mogen naar school. Halleluja. Halleluja. Look, asana, maar if me be beget twijfel in a gadosa met dini, in a gadosa mi e volg, if me be twijfel na in a woord voor Jezus Christus, dat met hem zijn wij meer dan overwinnaars. Ik volg het door dat. A Bijbel etegu takitok. De wansa spot de vertrouwen na in gado. Gado no make de man dat kom bescham. Dat kan hem bezwijken. Maar mina vrouw mi utan knaput op a waarheid tak luister. Dis na sa unu ebridi, omdat as kind voor unu na een tempel voor God. Dat mine taki if you make a keus, want uiteindelijk is een persoonlijke keus op basis van jouw relatie met God. Dat zeg ik niet dat de man sa make them chi vaccineren, dat de man dat vals, dat zeg ik niet. Ik volg het. Maar me leg uit dat in een crisis zou we go miti, brada,
if you know a extra olina in je kruik, if you know a biggie, if you know a stuka awortu, geloof me, je gaat gewoon meegenomen worden voor die sleeuw. Want je gaat niet kunnen staan. Waarvoor ga je staan? Nee. Isabi dat? De boy voor skevas, ubeluko a studie voor je Daniel, de boy voor skevas, de man go de man tak in de naam van Jezus. Maar Jezus no be knap na de man baka. De man hebben abad dekking voor Jezus. Ik val gaat door wie is jouw bescherming? Wie is jouw dekking? Nu, de man het ba, you cannot hide, you cannot run. Moet je eerlijk zeggen, brada, a Bijbel het nu, onze schuilplaats is Yahweh. Onze schuilplaats is Jezus Christus. En moet je, God, isab Daniel, boom voor mij denk je de mouse gaat zo naar in hemel. Ja, God moet engelen sturen om zijn kinderen te beschermen. Luister, jouw geloof gaat op de proef gesteld worden. Ja. Je volgt door dat. God al laten toe dat de man kon take you. Let van de man go take Daniel en saka Daniel gona in een leeuwenkuil. De man o charu gona in gevangenschap. Of de man charu gona scoutbureau. Of de man charu gona assemblee. Of de man charu. Jouw geloof gaat op de proef gesteld worden. A twijfel ook op na in jou. Liever had ik genomen. Liever had ik dit gedaan. Ga je twijfelen? Of ga je staan op de belofte en je mond openmaken en de waarheid prediken? Ik volg het door het. Maar een Bijbel dat je in het heet van de strijd. In het heet van de strijd. Dat ik dat openbaar in krakje. Is Paulus tak was aan het. Paulus taki. Dat tegen man. Mijn kracht openbaart zich ten volle in tijden van zwakheid. Ik volg het door het. Pe ununo obigeshitak ageslek we bige laskraki, ageslek we bige swaki. Blijf vertrouwen op het woord van God. Asan voor COVID, momorant op na disi broeder Anton Teki. Asan voor COVID op te maken ook toen naar a tempel fugado. A Bijbel taki uski na a tempel fugado. Luister, wij weten dat a COVID-19 a vaccinatie aan een merkteken voor a beest. Dat weten wij. Het is niet het merkteken van het beest. Maar wij weten dat dit zal leiden. Dit alles leidt tot het accepteren van het merkteken van beest. Nu, luister, als je een vaccinatie in jouw lichaam neemt en je weet dat het jouw immuunsysteem gaat verzwakken, je weet dat het jou afhankelijk gaat maken van de medische wereld en controle van mensen, luister, neem het niet. De Bijbel dat je wie Gods tempel schendt, God zal hem schenden. En op basis van gezondheid, brada, no one vergifnis with me body. Je volgt het door het, maar natuurlijk, hij hang af in soort situaties. Uno mango tegen jou man taki, hey luister, inom teka, no. Mika give you advies. Maar het is jouw relatie met God op dat moment gaat bepalen welke keuze jij gaat maken. En wat God jou zegt, dat moet je doen. Maar moet je eerlijk zeggen, Danny. Er zijn bepaalde dingen die onvermijdelijk zijn. Onvermijdelijk. En daarom moeten we gedekt zijn onder het bloed van Christus. If you not onder het bloed van Jezus. If you not worden geleid door de Heilige Geest. Geloof me, je gaat meegesleurd worden in een heer angst en je bigge vrede en een vertrouwen in Jezus is verminderd. Luister, we all build our house is built on the solid rock. En een solid rock naar Christus. Uno build also not op sinking sand. Ik grab het ook. The man that all other ground is sinking sand. We are building our trust in Jesus Christ. En dat moest de sang, jongens abi. En daarom denk ik door die ministry de voor booster you, voor stukken a Bijbel. Maar laat me je één ding zeggen. Ook al ga je schuilen in je huis. Laat me je één ding zeggen. Tot in je huis gaat het komen. Tot in je huis gaat het komen. In wie is jouw vertrouwen? Make God bless you en later te we door de Shisa Bijbel one met hoe Barawada mi de helemaal eens dan zei taki abrasan voor vaccinatie. Omdat uiteindelijk barawada uiteindelijk dat ode je keuze. Luko no. Bijvoorbeeld van mijn studeer jana in Trinidad. Big moto ja dadelijk. Trinidad to eis mi dadelijk. Temim kombaka. Wan vaccinatie. Me bribi barawada. Uiteindelijk me gado leyu. Wan gado ka tegi tak luko no. Wisi teken luko no. Mi wan tak imgo klara skoro. En we zien teken next stop sana ngayon. Naleka tori food fu sanito. Naleka tori fu Paulus. Dama be dap apresi. Fai kara apresi apresi po tapi na Griekenland. Fai kara apresi. Malta. Dama be da Malta. Sama danga others niki. Ama seka others niki pour like next like nothing happens. Sa dama taki. Ama na afkot yung wat. Steki betamang warom. Ama no go for sugado. Dus no biwang no go for sugado. Amen. No go for sugado. Amen. Ina wanya ma biftegi. Begi gado mek gado dia krakti wat je moet doen. In Jezus naam. Amen.
Amen. Amen, bravo. Amen. Daniel, look hoe veel. Wat heb je gezegd? Arti, Fos brava vroeg we. Fos brava vroeg kom. Mek me gidis aan. Luister, als u tak naar de Jezus heeft gezegd, ik denk in Lucas 16, ook al zou je iets dodelijks innemen, het zal jou geen enig kwaad doen. Maar dat wil niet zeggen dat je God moet gaan verzoeken. In mijn situatie bijvoorbeeld, een vrouw voor mij de natrasie. En zeg maar een voorbeeld, zij moet naar Suriname komen of mi moest go naar Trasie. Ik volg het dat. En de man tak luister, broeder Malhoop, if you want she a vrouw voor jou, dan moet je gevaccineerd zijn. Ik volg het dat. Wat ga ik op dat moment doen? Ga ik zeggen, nee, minut ik vaccinatie en dan minanga mijn vrouw de gescheiden voor totdat Jezus komt. Ik volg het dat. Wat wij moeten doen, we moeten wijsheid gebruiken. Hoe zou ik dat als nou een gezondheidsissue? Nou een gezond, de man zwak je immuunsysteem, voor je de afhankelijk voor een gezondheidssysteem. Wat jij gaat moeten doen, je gaat gezond moeten eten, je gaat je immuunsysteem moeten boosten, je gaat eten zoals God gezegd heeft dat je moet eten. Dat wins afvergeeft in je body. You sap taki, you do sagado tak you must do, en God will bescherm you. Ik wil het door dat. Maar een voorbeeld. Ik ben de Israël en ik hoef niet te reizen. Met Israël, ik accepteer geen enkele vaccinatie, want ik hoef nergens te gaan. Ik wil het door dat. Dus we moeten make God go wijsheid, brada, in een hele situatie. Maar als de maar ik creëer, na vrees de maar ik creëer. Maar luister, kinderen van God hebben geen vrees. Halleluja. Amen. Halleluja. We lopen vallen. Maar vroeg, beste mensen, we beginnen studeren, maar broer, als je het weet, maar broer vroeg, wat kunt u zeggen over wat u net hebt gezien, broer vroeg? Met al die restrictions en al deze bedreigingen, we komen tot in je huis, het maakt niet uit, je telefoon. By the way, je telefoon is vandaag uit, toch de mij issue. Zo ver gaat men. Maar vroeg, gaat u gaan. Oké, we leven in een tijd van oorlog, dat is heel duidelijk. Het gaat om een geestelijke oorlog. Satan voert oorlog met zijn middelen tegen de kinderen van God, tegen de kinderen van Christus. We hebben gezien welke middelen dat Satan inzet. Hij gebruikt drones, elektronica, hij gebruikt het COVID-19-vaccin. En dat gaat dan een soort totale beheersing van het leven van de mensen op aarde vormen. Dwang om van alles en nog wat te doen wat de nieuwe wereldorde van je eist. Nou, het is de hele agenda die we kunnen herkennen in de Bijbel. En uiteindelijk zal dan die nieuwe wereldorde de macht krijgen voor 1 uur, zoals dat Openbaring dat ons vertelt. En in profetische termen omgerekend zal dat dan zijn 15 dagen. Nou, we zijn al tientallen jaren bezig. Sinds 1948 is de Verenigde Naties opgericht. Dat is eigenlijk de modelregering voor een nieuwe wereldorde. Al die tientallen jaren zijn er allerlei mensenrechten enzovoorts gemaakt om die nieuwe wereldorde te organiseren. En we gaan nu richting, het is een climax, het is een piramide, we gaan nu richting top van die ontwikkeling. En dat betekent gewoon het einde is nabij. We komen dus heel dichtbij het einde van de wereldgeschiedenis. En al deze dingen die gebeuren en die misschien wel een deel zijn van de benauwdheden die voorspeld zijn, dat kan ik niet zeggen. Maar dit is de voordeur van de ellende die ons te wachten staat. Dat zie ik al aankomen. Dankjewel, broeder Vroeg. En we kunnen. En Ishem, beste mensen. Maar je zegt zo tekst, kom je op bara Vroeg. De engel des Heren. Halleluja. Rondom zich. We hem. Precies. Precies. Yes. De engel des Heren. Zo teksten. Met me lezen, giden, kijk het bara. Psalm. Welke psalm is het? Zo psalm nen. De engel des Heren. Lobby wang. Hoor a tekst dat na in je ati. Tijdens de sanep zijn grond tapu. Moet God volk kalm zijn. En laat God zijn werk doen. Wat hij moet doen. Meneer Aknapina in isani. Ja, hey, Ajako, thank you. Ajako snel. Ajako je let op. In Jezus' naam. Amen. Psalm 34 vers 8. I'm releasing the people. Hallelujah. Thank you, Brother Jacob. De engel des Heren legert zich rondom wie hem vrezen en redt hen. Is je?
So, a bescherming, gado no bescherm alasma tijdens a tijd der benauwdheid. Of tijdens een komoro moeilijk. Gado bescherm desma sa aanbidding. Vrezen wil zeggen het aanbidden van God. En niet bang zijn van, nee. De Bijbel zegt, we moeten niet bang zijn voor God. God is geen jumbi. God is geen ghost. Halleluja. God is God. We moeten hem vrezen. Dat is wat die tekst zegt. Maar we lopen we naar een Bijbelstudie. Dat we stop naar Peace for America. Hè? Beste mensen, op je pen en papier, want we gaan door met onze studie van gisteren. We zijn nog steeds bezig met de tekenen der tijden. De tekenen van de laatste dagen. En gisteren waren we gestopt bij Amerika. Nou, waarom Amerika? Ik zou betakikba, openbaring 13 praat over 2 superpowers. Het pausdom, Rome, Vaticaan en Amerika. Amerika is het tweede base. Wat ik denk dat je vroeg naar alle de kijkers, naar de team Denkatori. Bedenk dat we om herhalen studie ito alisi, tak ito alisi baka over de two base voor openbaring 13. Ik dus maar begreep, suma de two base voor openbaring 13. Omdat die de jalo maar zij speculeer, en men op speak sa a Bijbel takje. Beste mensen, we gaan door. Onze studie wordt gehaald uit Mattheüs 24, de laatste ontwikkelingen voordat Jezus terugkomt. En eigenlijk actie na zijn wij de laatste generatie op aarde. Bijna kan ik zeggen, want de sansa we shikba, we shitaki, de sang bevinden plaats in de oudheid. Het vindt nu plaats. Dus ik kan alvast zeggen dat wij de laatste generatie zijn. Maar ik wil het ook bijbels onderbouwen. Amen. Zo laten we dan verder gaan.